Wat is er op 3 november? Ja, Ja, geen flauw idee hoor, waar u het over heeft. Jo, weet het wel? verkiezingen. Ja, verkiezingen. Is het een onderwerp wat al een beetje begint te leven hier in het dorp? Oh, geen idee. Volgens mij net echt. Ik had het idee dat de gemeente ik minder libbet dan landelijk. Weet je wanneer de gemeenteraadsverkiezingen binnen? Nee, dat weet ik net. Ben je er wel van op een hichte dat ze binnenkort binnen? Ik weet dat ze komen, maar exacte datum weet ik net. Hij al wat oriënteerd op de verkiezings? Nee, absoluut niet. Want van de nieuwe groep ken ik helemaal niks dus. Wat is er op 3 november? De gemeenteraadsverkiezingen, hè? Ja. Jo, ben ik goed op een hichte. Nou ja, dat weet ik wel, ja. Ja. Is het een onderwerp wat je dwaande houdt? Politiek aan zich wel. Gemeenteverkiezing op dit moment wat minder. Ook omdat we natuurlijk opdeeld worden. Dus dat leeft op dit moment bij mij wat minder. Weet je al wat je op stemmen zal? Nee, dat is het juist. Ik wil een lijstjes hebben van alle partijen die er zijn. Ik denk dat heel veel mensen het eerst even afwachten van wat gaat er aan gebeuren en wat hebben ze voor partijen. En ja, we zeggen het wel.